It's Oonk Time. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag vanuit kampeerwinkel Roermond. Zometeen is ze er, de pas uitgeroepen wienkoningin van vastelovensvereniging De Veldmuis, Chenise. En wij gaan met haar kennismaken en haar secondantes. En vervolgens gaan we praten over de Jongerenraad voor Roermond. Zij geven gevraagd en ongevraagd advies aan de gemeenteraad. Wat hebben ze bereikt? We spreken met 2 jongeren die er vol vuur voor gaan. Ja, en we sluiten af met Xavier Monen. Hij heeft een heel groot onderzoek gedaan en een boek geschreven over artsen die moorden. Ja, bedenkt u zich dat eens in de Tweede Wereldoorlog. Wie kon dat nou doen? En waarom deden ze dat? Je ziet het allemaal in Midden-Limburg op zondag. Kerstvers uitgeroepen, hier is het dan, wienkoningin Chenise. Stel dich even voor. Ik ben Chenise Schumann, 31 jaar, moeder van 2 kinderen. Jada en Gian en zijn mijn secondantes. Ik ben getrouwd met Sonny. Ja. En er is nog wel dingen heel veel te vertellen. Wat hebben ze voor hobby's? Wat is hun dagelijks leven? Mijn hobby's zijn geld uitgeven, winkelen. Heerlijk. Ja, ik werk bij Albron in de bedrijfskatering. Daar ben ik sinds kort begonnen. Ja, dat is een beetje aan. Ja, een van mijn grootste hobby's zijn de ballonnen. Ik doe veel met ballonnen. Ja, dat is een van de hobby's. Schoon, want dat is ook met Tine Spreuk heeft dat gaat te maken, of niet? Wat is Tine Spreuk? Dit feestje versier ik. Ja. Want doe dus nogal gaat feestjes versieren. Ja, dat klopt, inderdaad. Ja. Doopfeestjes, trouwfeesten, noem maar op, het kan niet op. En nu mogen ze die eigen feest gaan versieren. Ja, nu gaan we dat zeker versieren, ja. Ja. Neem eens even met, wie gaat zo'n voorbereiding? Ik heb er alle 3 gevraagd. Ze zeiden ook alle 3 gelijk ja. Vervolgens ga je kijken naar jurken, dat soort dingen. Ja, dat ging al direct helemaal mis, want inmiddels hebben we 4 jurken de man. Maar goed, uiteindelijk zijn we allemaal goed geslaagd. Zijn we foto's gaan maken bij de Eiffel. Het spaaltje werd ontworpen. Dat heeft trouwens Amy gedaan. Dat heeft het supermooi gedaan. Liedjes geschreven door Tom, ook erg leuk. En dan loopt eigenlijk alles vanzelf. En dan nemen we ons met naar afgelopen weekend. Je zit daar in de kelder van de Valderie bijeen en dan? En dan werd flink gaat gedronken. Vertel. Flink gaat gedronken, gaat gelachen. Ja, en eigenlijk ging de tijd best wel snel voorbij. Vind ik, ja. Ja, en dan ga je naar boven en dan kan ze feesten, eindelijk. Ja, ik zag het blaaiervlugel langskomen bij het liggen. Ja. Goed gefeest al beneden, ja. En dan komt ze in een zaal, dan komt ze naar buiten en dan is de zaal bomvol. Wie ging dat? Wie vulde dat? Ja, dat vulde wel goed. Dus dat hadden we goed voor elkaar, dat is vol waren de zaal. Maar het enige waar me opviel waren mijn kinderen. Die stingen veel aan en dat was wel het mooiste van alles. Ja. Dat is heel speciaal, hoor. Zeker. Dat hoort ze van heel veel mensen. Die vader is ooit prins geweest, als ik me niet vergis, in 96. Die moeder in 97, wienkoningin, die gingen dich voor. Dat heb ze niet bewust met mogen maken. Nee, ik was nog erg klein. Maar het zit er toch wel een beetje in, inderdaad. Ja. En die kinderen maken het nu wel bewust met, of nee? Wie waren de reactie? Wisten ze het van tevoren? Nee, ze wisten allebei niets. Mijn zoon vond het gelijk heel erg leuk. Mijn dochter was vooral geschokt, want hij was ervan overtuigd dat hij mijn zangers het werden. Dus het was, maar er was zondagmorgen niets meer van te merken dat het geschokt was. Prachtig, hè? Mama is nu een koningin. Ja. Dat is natuurlijk fantastisch, ja. Dan hebben ze ook nog het prinsschap van die man metgemaakt. Als ik me niet vergis, in 2018. Ja. Hey, de jaartallen. Ja. Fantastisch ook dat om mee te maken, om dan even te staan. En nu steekt ze dan zelf voorop als voorganger van de Veldmuis. Wat zijn de momenten hoe ze het meeste naar uitkijkt? Ik weet niet, ik heb niet echt voorkeur. Ik weet wel dat er alleen nog maar leuke dingen gaan komen, denk ik. Ja. Zeker weten, ik zit hier al boven op de wagen staan. Maar daar vond ik even tijd zat voor. Wem zijn die secondantes? Vertel. Angelique Peulen, Jalousie Enze en Sandra Schumacher. En wat zijn die van dich? Vriendinnen. En dat is mijn tante. Ja, want dat is ook heel bijzonder, of niet, Anne? Ja, zeker. Ja. Wie het dich vroeg, zocht ze het een beetje aankomen? Nee, weet niet. Maar goed, het kwam nou zo en dan begon ze vertellen van ja, toch wil ik dat toch wel weren. En toen vroegen ze mij. En dan heb ik ook gelijk ja gezegd. Ik zou dat niet voor iemand anders maar hebben gedaan. Ik heb de leeftijd en met mijn gezondheid, maar voor mijn niks doe ik alles. Dus
Deze verklaren of niet? Zeker, ja, ja. Fantastisch om dat samen met te mogen maken. Angelique, voor dich ook, want ja, dicht is alles geweest, of niet? Ja, wie was dat toen en wie is het nu? Heb ze verschillen? Ja, ik denk wel. Ik denk dat ze nu gaat meer op de achtergrond zijn. Ik denk dat ze het nu veel bewuster metmaakt. Ja, toen kan ze op een afstand kent ze gewoon. Nu is het niet per se altijd maar op de voorgrond te staan. En dat vind ik wel prettig, ja. De druk is gaat minder dan als het om dicht persoonlijkheid, maar wel schoon om met te mogen maken. Ja, zeker. Ja, die hoeft zich niet zo te gedragen. Wie mocht dat zeggen? Ja. Ik kan mezelf zien. Zal ik... Ja, heerlijk. Ja, dat... Nou twijfel ik er eigenlijk niet aan dat Janice dat toch wel zal zien. Ja, iedereen is anders natuurlijk. Ja. En voor dich is het de eerste keer hè, om dit met te mogen maken. Ja, klopt. Klopt. En dus had ze ook wel heel erg naar uitkijken, of niet? Zeker. Toen Janice me vroeg, hoefde ik ook geen seconde te twijfelen. Dus nee, ik ga er heel veel zin in. Ja. En de fotosessie in de Eifel, hoor ik al, die is legendarisch bij de Veldmis, of niet? Ja, bij de fotosessie merkten we eigenlijk al dat we met z'n vier een heel goed team waren. We vulden elkaar overal aan hoe het moest. En dan ging ook alles mis. Vertel. We want all the dirty details, dames. Ja, we hebben goed gelachen, laten we het erop haaien. Absoluut, dag. Is het interview te kort voor? Ja. Nou, schoon. Dames, verwensen u een heel schoon seizoen toe. Geniet ervan. Het werd hevig. Het werd schoon om met te maken. En het is een belevenis voor het leven. Ik zou zeggen, laat ze nog een keer die spreuk erin. Dit feestje versierig. Schone vastelavond. Schone vastelavond. Ja, de Jongerenraad. Niet iedereen is er bekend mee. En het wordt hoog tijd dat we ze eens gaan vragen. Wat is nou de Jongerenraad? Wie zitten erin? En wat doen ze precies? En daarvoor sluit nu aan Ozaya Den Heijer. Welkom. Dankjewel. Ja. Ja, wat leuk. Ozaya, wie ben je? Ik ben Ozaya, 20 jaar geboren getogen in Remond. En ik ben toch al zeker 4 jaar lid van de Jongerenraad ondertussen. Dus ja, ik doe het met heel veel plezier. Hoe ben je erin gerold? Ik zag het volgens mij voorbij komen op Instagram of er hing een poster bij ons op school. En ik dacht, ik ben een jongere, ik kom uit Remond, maar ik heb ook wel wat te zeggen. Ja. Dus en toen dacht ik, ik ga gewoon eens kijken. En dat was midden in corona. Dus met allemaal videomeetings een beetje zo kennis gemaakt met iedereen. Ja, en ik vond het leuk. Dus maar het kwam dus echt specifiek uit jouzelf. Ja, het is niet zo dat familie al in een raad zit of dat je een kennissen hebt of vrienden die dat gestuurd hebben. Het kwam echt specifiek uit jouzelf. Nou, super, echt bijzonder. Wat is precies die Jongerenraad? Nou, de Jongerenraad is een adviesorgaan en wij geven eigenlijk gevraagd en ongevraagd advies aan de gemeente. Dat doen we 2 keer per jaar, dus meestal aan het begin van het jaar en aan het eind van het jaar een advies. En dat kan van alles zijn. We hebben een project gehad, Expo 6041, waarin we lege panden in de stad hebben laten vullen door leerlingen en studenten van Remond. Okay. Dus, en toen hebben we uiteindelijk ook echt een expositie gedaan met, er stonden maquettes en daar hingen posters aan de muur. En nu zijn we bezig met een stukje maatschappelijke activatie, dus meer rondom vrijwilligerswerk. En hoe kunnen we dat interessanter maken, want ja, vrijwilligerswerk heeft toch een beetje een saai imago af en toe, vooral als jongeren, want dan hoor je het woord vrijwilligerswerk en dan denk je, oh, dat moet gratis. Ja. Daar krijg ik niks voor terug, dan kan ik beter gaan werken. En daar zijn we nu mee bezig, om dat te maken, dat plan, en dan samen met de gemeente te kijken naar, we gaan het uitvoeren. En komt dan het voorstel vanuit de Jongerenraad of vanuit de Raad van Remond? Gevraagd en ongevraagd advies, dus dat kan eigenlijk allebei. Soms heeft de gemeente Remond een vraag en dan zeggen ze, we zijn bezig hiermee en we willen weten hoe jongeren daarover nadenken. Ga straatinterviews doen of bedenken manieren hoe jullie dat kunnen doen. Maar nu met maatschappelijke activatie, dat is iets waar we eigenlijk zelf mee begonnen zijn, want dat viel ons op. Van Jongerenraad is ook een beetje vrijwilligerswerk ergens. Waarom doen wij dat wel, maar de rest niet? En daar zijn we eigenlijk op gaan doorborduren van hoe kunnen we zorgen dat niet alleen wij dat doen, maar iedereen maatschappelijk betrokken is. Precies dat, maar ook om te laten zien hoeveel maatschappelijk werk er al gedaan wordt. Ja. Want met iemand gaan wandelen of een middagje bij je oma op bezoek is in principe ook vrijwilligerswerk. Ja, absoluut. Dus dat is een beetje wat we aan het doen zijn. De slogan die ik altijd zeg is, vrijwilligerswerk word je niet rijk van, maar wel een rijker mens. Dat is een goeie. Dat is een goeie. Die ga je onthouden. Die gaan we echt onthouden. Ja. Maar zo is het wel. Zo is het wel, ja, absoluut. Is het wel. Ja. Wat heeft het jou tot nu toe gebracht?
Nou, een stukje wijsheid. Ik leer veel over mijn eigen stad en dat vind ik leuk, want ik hou heel veel van Remont. En ja, vanuit daar, ja, we zijn in het gemeentehuis geweest en allemaal dat soort dingen. Maar het geeft me ook heel veel nieuwe opties of dingen die ik mag doen. Ik heb bijvoorbeeld 4 mei en nu 15 augustus volgens mij mogen spreken tijdens de herdenkingen samen met de burgemeester. Ja, dat is super mooi om te doen, maar ook heel mooi om te zien dat de gemeente zoiets is van ja, we moeten die jongeren hierbij betrekken. Dat vind ik heel belangrijk dat dat gebeurt. Dus het is leren, maar vooral ook gewoon heel veel zien hoe zo'n grote stad nou werkt. Want ja, 65.000 inwoners, dat doe je niet zomaar. Nee. Daar heb Dus je je wel stopt wat voor heel nodig. wat in je rugzak nu. Ja, Hoe zie je de absoluut. toekomst wat dat betreft? Ja, hoe zie ik de toekomst? Van mij of van Ga de je dat, jongerenraad? nee, van jou, ga je dat gebruiken strakjes? Ga je verder als je niet meer de jongere bent? Ja. Nou, ik heb er een gigantisch netwerk mee opgebouwd. Kijk. En ik ben zelf grafisch vormgever, dus nou ja, ik kan een heel groot netwerk gebruiken, maar dus vanuit daar ook gewoon heel veel mensen leren kennen. Ja, die gewoon zeggen van als je dit een keer nodig hebt of dat een keer nodig hebt, of juist andersom. En ik denk dat dat wel heel mooi is, maar ook gewoon om te mogen zeggen van hey, ik ben een jongere en ik zit in de jongerenraad. Ja, fantastisch. Dit doen we en dit kunnen we voor jou doen. Je doet dat niet alleen. Met hoeveel mensen zijn jullie? Op dit moment zijn we met een man of 11 volgens mij. Kijk eens. Ja. Dus, En hoe vaak komen jullie bij elkaar? 1 keer per maand. 1 keer per maand. Ja, Mooi. nou ja, dat is de algemene raad. We hebben ook werkgroepen voor de projecten, daar kom je Ja. misschien wat vaker mee samen of op een ander moment. Maar over het algemeen 1 keer per maand. En een van jouw mede-collega's, zeg maar, die is hier aanwezig. Ja, Dus het werd hoog tijd dat we die ook eens helemaal goed. gaan Ja. horen. Ja, dankjewel. Ja, jij bedankt. En heel veel succes verder. Dat komt zeker goed. De volgende is Stan van Kruchten, die aansluit hier om ook te vertellen over zijn ervaringen bij de Jongerenraad. Welkom Stan. Hi, Hi. Hoe is het bij jou gekomen om in de Jongerenraad te geraken? hoe is het bij mij gekomen? Een goede vraag. De leden van de afgelopen jongerenraad, die zijn bij ons op school geweest. Ik heb 5 jaar lang heb ik hier op het Roercollege gezeten in Roermond. Oké. En toen kwamen ze presenteren bij ons in de klas over wat de jongerenraad inhield en welke adviezen ze gaven. En ik wilde hun daar wel in ondersteunen. Dus ik dacht van, ik ga me aanmelden. En toen heb ik 1 vergadering meegekeken, hoe een jongerenraad vergadert en hoe dat gaat en welke opdrachten zij krijgen. En toen dacht ik van, ja, misschien is dit wel wat voor mij. En wat voor soort opdrachten krijgen ze dan? Nou, ze waren toen bezig met een project over studieloopbaanbegeleiding op scholen. Ja. En mij sprak dat wel aan, omdat die Ja. studieloopbaanbegeleiding niet heel goed is geregeld op sommige scholen. Klopt. En zij wilden dit aanpakken en hadden daar een goed advies voor geschreven. En dat advies is ook naar scholen gegaan en jongeren. En scholen hebben daar ook iets mee gedaan. En hopelijk, we hebben nog niet gekeken hoe het nu is dat beter gegaan. Heeft het jou ook geholpen? Mij heeft het persoonlijk niet geholpen omdat ik al studeer op het hbo. Oké. Maar wij hopen natuurlijk dat het de jongeren Ja, wel helpt. wel helpt. Ja, zeker. Dan hebben jullie een project gehad, als het goed is, zijn jullie naar München-Gladbach geweest. Ja. Kan je daar wat over vertellen? Inderdaad, afgelopen weekend zijn wij in München-Gladbach geweest inderdaad. We zijn uitgenodigd door het Jugendparlement in München-Gladbach. En het Jugendparlement is eigenlijk ongeveer hetzelfde als wat de Jongerenraad is. Alleen is het Jugendparlement iets groter. Die hebben om de 3 jaar die verkiezingen. En dan mogen er rond de 25 personen deelnemen. En die mogen dan voor die 3 jaar beslissingen nemen over zaken die jeugd aangaat in München-Gladbach. Was het voor jou heel anders om daar rond te lopen, om te zien hoe zij werken, dan dat het hier is bij de Jongerenraad? Zeker, zeker. We zijn in München-Gladbach geweest in het raadhuis. En in het raadhuis daar vinden alle bestuurlijke overleggen plaats.
En toen hebben we een ontmoeting gehad met de Uber-burgemeester, de burgemeester van Mönchengladbach. En toen hebben we informatie uitgewisseld over hoe besluiten in Mönchengladbach worden gevormd en hoe dat verschilt met hoe dat hier in Roermond, hoe dat hier in Roermond gaat. Ja. En het was zeker heel interessant om daar rond te lopen en wat opviel. We kwamen daar binnen. En er waren heel veel bruiloften daar. Oh, echt? Dus er waren natuurlijk allemaal mensen die gingen daar trouwen natuurlijk. Dus daar was ieder uur was daar wel een ander bruidspaar. Dus dat was heel grappig. Aan de lopende band. Aan de lopende band, zeker. Ja, dat is iets anders dan hier. Dan hier in Roermond, ja. En heb je nou het gevoel van, god, zoals ze het daar doen, zouden wij het hier ook moeten doen? Nou, dat is wel een goede vraag. We hebben niet echt dingen gezien die wij heel goed kunnen gebruiken. Maar je ziet wel, het Jugendparlement van Mönchengladbach is een stuk groter. Die zijn met 25 leden. Dus die kunnen ook iets meer dingen oppakken dan dat wij dat met ons clubje kunnen. Ja. Wat voor dingen pakken jullie zoal op? Waar ben jij bij betrokken? Of de commissie, wat doe je precies? Ja, ik ben bestuurslid. Iedereen in onze jongerenraad is bestuurslid en helpt mee in kleine clubjes we zijn, wat we al zeiden, met het vrijwilligerswerk zijn wel heel veel mee bezig geweest. Maar ook met de leegstand in Roermond, want ons viel het natuurlijk ook op, er was veel meer leegstand in Roermond. En wij hebben geprobeerd dat op te lossen met een advies. En hoe hebben jullie wat hebben jullie geadviseerd? Wij hebben geadviseerd om van het leegstaande HEMA-pand, om daar een leuk iets te organiseren voor jongeren. Dus er moest een gamehall komen, maar er moesten ook kantoortjes komen en fijne werkplekken waar jongeren bijvoorbeeld kunnen studeren. Want nu gebeurt dat veel in de bieb hier in Roermond, in de bibliotheek hier. Ja. Het blijft toch, als je daar binnen loopt, het blijft een bibliotheek. Een beetje stoffig imago. Ja, inderdaad. Ja. En niet een hele fijne, relaxte werkplek waar je fijn achter een bureautje je werk kan doen. Ja, ik snap hem. Dus daar zijn wij druk mee bezig geweest. Het plan is helaas niet doorgekomen. Ze hebben wel wat anders gekozen. Maar dat. Het zal wel met financiën te maken hebben. Dat denk ik wel, dat denk zeker. ik ook, ja. Wat brengt het jou voor de toekomst? Om nu deel te nemen aan de jongerenraad. Om nu deel te nemen aan de jongerenraad. Neem je het mee? Want je hebt natuurlijk heel veel, je krijgt een bak aan ervaring. Inderdaad, het netwerk wat we net hoorden. Je zet heel veel in je rugzak weer wat je meeneemt. Zeker. Heb je ook ambitie om dat straks mee te nemen? Ga je zelf in de raad of ga je iets anders doen? Nou, ik ben zelf niet heel politiek ingesteld. Nee. Okay. Maar we hebben natuurlijk hele leuke uitjes en ik mag over een paar weken mag ik een dagje meelopen met de wethouder, met Felix van Ballengooi mag ik meelopen. Ja, dat vind ik sowieso wel heel leuk om te doen, om echt een inkijkje te laten zien in wat doet een wethouder op zo'n dag. En hoe luncht hij en eet hij ook gewoon boterhammen? Ja. En hoe zijn zijn afspraken geregeld? Waar moeten ze gaan voldoen? Ook dat, heeft hij een eigen chauffeur of niet? Geen idee. Geen idee. Dus dat gaan we allemaal dat ga je ervaren. Onderzoeken. Dus je komt op hele leuke plekken waar normale mensen eigenlijk niet zijn. Zoeken jullie nog mensen voor de jongerenraad? Kan je het iedereen aanraden om het te doen? Of? Wij zoeken zeker nog mensen voor de jongerenraad. Ja, dus als je wilt aanmelden kun je onze Instagram bekijken of onze website en anders bel gewoon op. Nou, ik wens je verder heel veel succes. Dankjewel voor het gesprek en veel plezier nog bij de jongerenraad. Ja, jij ook bedankt.
De Holocaust van de nazi's is bekend. Minder bekend is de periode die daaraan vooraf ging, waarin er werd geëxperimenteerd met het vermoorden van mensen die sociaal onwenselijk werden geacht. Xavier Monen die heeft daarover een boek geschreven samen met een collega. Hij is emeritus hoogleraar aan de UvA en hij is hier aanwezig om daarover te vertellen. Hartelijk welkom. Dankjewel. Ja, ik zei het al, je bent emeritus hoogleraar gehandicaptenzorg aan de Universiteit Amsterdam. Ja. Is dat ook de reden dat je met dit onderwerp bent bezig gaan houden? Ja, ik heb heel lang colleges gegeven over de geschiedenis van de gehandicaptenzorg. En dan kom je dus ook bij deze periode uit in Nazi-Duitsland en wat zij gedaan hebben met mensen met verstandelijke beperkingen en met psychiatrische problemen. Ja, en dat wekte mijn belangstelling omdat daar in Nederland niet zoveel over bekend is. En mijn belangstelling bleek ik te delen met een collega Hans Kreuber. En samen zijn we op onderzoek uitgegaan en samen zijn we jarenlang bezig geweest om dit boek vorm te geven. Ja, want ik kan me voorstellen dat je dan een gesprek daarover hebt en denkt, hé, daar kunnen we misschien een paper over doen of een presentatie. Maar het is een lijvig boekwerk geworden, 330 pagina's als ik goed geteld heb. Okay. Hoe gaat zo'n proces? Ja, Rol je dan van het ene het andere? Ja, eigenlijk wel. Kijk, in eerste instantie ontdek je dat wat er gebeurd is, dan ga je je er meer in verdiepen. Maar dan krijg je ook al aan de vragen. Ja? Je krijgt de vraag van waarom hebben ze dat nou gedaan? Wat zat hierachter? Wie deed dat? Waarom deden mensen dat? Waarom gaan artsen en verpleegkundigen mensen vermoorden? Ja. En dan de volgende vraag die je dan hebt is van hoe gebeurde dat dan? Maar ook van wat is er van die artsen en verpleegkundigen geworden? Ja. En de laatste vraag die we uiteindelijk ook bij het kop gepakt hebben is van wat kunnen we hieruit leren en hoe zit dat nu en hoe kijken we er nu tegenaan? Ik wil er kort even op al die punten ingaan als het kan. In feite is het zo, begrijp ik uit je boek, er is een soort voorgeschiedenis die begint niet bij wat wij als de Tweede Wereldoorlog kennen, maar in de periode daarvoor. De nationaal-socialisten van Hitler komen aan de macht, hebben bepaalde ideeën over een ideale staat. Ja, en die ideeën komen eigenlijk ook al van veel eerder. Plato had ze al, de filosoof. Ja, maar deze komen dus die ideeën van eugenetica, dat wil zeggen, dus de leer van de goede genen. Ja, die is van de 19e eeuw en die was ook meer bekend dan in Nazi-Duitsland. Mm-hmm. Die was in heel veel landen in de wereld. En vond daar ook steun? Dan vond daar ook heel veel steun, ja ook bij socialisten, ook bij kerken. Het idee was van, er zijn mensen waar we liever niet van hebben dat ze zich voortplanten. En er zijn mensen, daar hebben we heel graag van dat ze zich voortplanten. En dat idee, heeft in heel veel landen postgevat. Ook na de Tweede Wereldoorlog is dat nog doorgegaan. Maar dat je mensen die je niet graag ziet, dan ook gaat vermoorden, dat is iets wat Nazi-Duitsland eigenlijk als enige staat gedaan heeft. Ja, want je zegt dan eigenlijk, ze hadden een ideaalbeeld van een ideale samenleving, een ideale staat die dan zuiver en sterk was, geleid door een sterke leider eigenlijk. Het was wel duidelijk wie dat dan moest zijn. Ja. En er was eigenlijk geen plek voor mensen die gehandicapt waren of een bepaalde afkomst hadden, bijvoorbeeld Roma, Sinti, Joden. Ja, maar ook homoseksuelen, prostituees, langdurig werkelozen, alle andere groeperingen die niet productief waren. Want dat was eigenlijk het adagium. Als mensen niet productief zijn en alleen maar geld kosten, dan willen wij ze als samenleving niet hebben. Ja. Dus het christelijke idee van verdraagzaamheid en inclusie, insluiten en dat soort dingen, dat was totaal niet aan de orde. Dat was totaal niet aan de orde. Het was biologisch bepaald, deze mensen die hoorden hier eigenlijk gewoon niet thuis. Precies, die horen hier niet thuis. En in eerste instantie betekent dat dat je ze gaat herkennen. Dus ze werden in categorieën ingedeeld, ze kregen stempels op hun persoonskaarten, et cetera. De volgende fase was dat ze gesteriliseerd werden. En dus we praten dan over honderdduizenden mensen die in Nazi-Duitsland en ook Oostenrijk gesteriliseerd zijn. Omdat zij een afwijking hadden, een genetische afwijking, of omdat ze homoseksueel waren, of in de ogen van de nazi's liederlijk leven leiden. Mm-hmm. En daarna is de fase gekomen van eigenlijk willen we helemaal van ze af. Nou, daar zijn verschillende methodes voor gebruikt, variërende van
kogels tot gif, tot verhongeren. Ja. En uiteindelijk zijn 70.000 mensen vergast geworden. Ja, want koolmonoxide, ze zijn ermee gaan experimenteren. Ja. Hè? Het is heel vreed om te lezen. Alsof het een soort start-up onderneming is, zijn ze dat gaan uitrollen op verschillende plekken. Ja. En de best practices hebben ze gecombineerd. En uiteindelijk kwamen we tot een soort geïnstitutionaliseerde vernietiging. Ja. Met verschillende centra. Kun je dat kort uit toelichten hoe dat ging? Ja, men heeft uiteindelijk 6 centra aangewezen. Die hebben niet alle 6 tegelijk geopereerd, want sommige centra daar vond de bevolking toch van hier gebeurt iets raars en daar gingen praatjes rond en toen hebben ze er 2 gesloten, hebben ze weer andere geopend. Maar in ieder geval, mensen werden geselecteerd op basis van de mogelijkheid of ze konden werken. Dat was het criterium. Economisch nut. Economisch nut. En degene die selecteerde, en dat waren artsen. Dus die bepaalden of mensen economisch nut hadden. Vervolgens werden zij in tussenvoorzieningen gebracht. Dus er werd ook een soort spelletje gespeeld. Mensen werden dus naar een voorziening gebracht, een andere voorziening gebracht waar ze eerst in zaten. Ja, en van daaruit werden ze dan in geblindeerde bussen naar centra gebracht waar ze vergast werden. Eigenlijk meestal dezelfde dag als wanneer ze aankwamen. Ja, want die voorzieningen, dat klinkt heel abstract, maar ze kregen dan te horen, ze gaan naar een andere faciliteit worden ze overgebracht. Andere psychiatrische-inrichting. En vervolgens werd daar een rookgordijn opgericht, zodat de familie, er waren ook mensen die navraag deden, die mensen nooit meer terug zouden kunnen vinden. En ze kregen pas later bericht als ze dus inderdaad plotseling overleden waren. En dan waren de lichamen al verdwenen. Ja, nou het was zo dat er dus een heel systeem is opgericht, een zogenaamde T4, genoemd naar de straat waarin het hoofdkwartier zat, de Tiergartenstraße in Berlijn. Dus het is ook Aktion T4 gaan heten. Daar zat een hele administratie. En daar werd dus ook gezorgd dat als mensen vermoord waren, dat de familieleden bericht kregen. Maar ze kregen niet bericht vanuit het centrum waar ze vermoord waren, ze kregen bericht vanuit een ander centrum. Dus het leek net of ze bijvoorbeeld in Hadamar vermoord waren, maar ze waren in Bernburg vermoord, dus honderden kilometers verderop. En dat was allemaal om het te versluieren. Verder mochten de familie niet naar de instelling komen, dat was strikt verboden. Er werd gesproken over dat er aanstekende ziektes waren, wat niet waar was, maar dat werd als een argument. Ze konden wel de as krijgen van degene die vermoord was, alleen het was nooit de arts van degene die vermoord was, het was willekeurige as. Ja, maar dat betekent dus ook dat mensen gedenkstenen bijvoorbeeld hebben gemaakt voor hun nabestaanden. Op verkeerde plekken. Op de verkeerde plekken. Dus er is de afgelopen jaren nog heel wat gedenkstenen ook verplaatst tussen de verschillende instellingen, omdat men nu pas in de gaten heeft hoe perfide dat systeem eigenlijk was. Ja. In het boek begin je eigenlijk met de beschrijving van een aantal slachtoffers, om die opnieuw tot leven te wekken en een gezicht te geven. Vervolgens kijk je naar een van die instellingen waar die moorden zijn gepleegd. Ja. Onder de noemer euthanasie, actieve euthanasie. En vervolgens kijk je naar een aantal daders en ook die geef je een profiel en die volg je op, hoe zeg je dat? Die onderzoek je wat er van geworden is in de tijd. Ja. Als we kijken naar die daders, dat vind ik heel fascinerend. Wat heb je daarvan opgestoken van dat proces? Ja, nou, heel veel van de artsen die dus bij T4 waren ingeschakeld waren jonge mannen. Eigenlijk allemaal mannen. Die sterk geïndoctrineerd waren door dat denken over minderwaardig ras. Want op een gegeven moment was er ook het personeelbeleid was eigenlijk dat alleen nog maar mensen die nazi waren, geloofden, die werden aangenomen en de rest moest eruit. Moest eruit, ja. Ja, en die artsen die leerden dus mensen met verstandelijke beperking en psychische problemen vermoorden. Maar dat geleerde hebben ze vervolgens ook toegepast bij de moord op Joden. Dus heel veel van die artsen die zijn vervolgens dus ingeschakeld in de zogenaamde Aktion Reinhardt, waarbij meer dan 1 miljoen Joden vermoord zijn in het oosten van Polen, van het huidige Polen en Oekraïne. En dus in zoverre was die T4, was die moord op mensen met verstandelijke beperking en psychische problemen, was een soort proeftuin eigenlijk voor die grote moord die daarna heeft plaatsgevonden. Als je
een aantal van die artsen is na de oorlog vervolgd. In het begin, maar helemaal in het begin, zijn een aantal streng gestraft en ook tot de doodstraf veroordeeld. Maar bijna alle artsen zijn ontkomen. Zijn weer als arts aan het werk gegaan. Vaak ook als gewaardeerde arts. Hebben handboeken geschreven. Zijn prijzen gekregen, hoogleraar geworden. En de Duitse Vereniging voor Psychiatrie heeft pas heel laat eigenlijk het besluit genomen om die prijzen, om die naamgevers van die prijzen, om die te veranderen, om die artsen uit hun vereniging, alsnog postuum uit hun vereniging te zetten, et cetera. Dus het heeft heel lang geduurd voordat dat een plek heeft gekregen in de Duitse psychiatrie. Ik begreep uit je boek dat het een paar redenen heeft. Eén daarvan is dat dat denken natuurlijk niet stopt. Hè? Ja. Ook al stopt die oorlog dan wel, Ja. dat denken zit in die mensen en dat gaat nog heel lang door. En aan de andere kant dat die Amerikanen bij het beoordelen van dit soort gevallen wat laks zijn geweest. Ja, niet alleen de Amerikanen, De geallieerden. de geallieerden. Ja, in die zin dus dat de schaal waarop en de wijze waarop en de verschrikkelijke manier waarop dit soort allemaal heeft plaatsgevonden, pas veel later eigenlijk tot uiting is gekomen. Maar ja, je moet je ook realiseren, Duitsland was kapot en men was vooral bezig met opbouwen. En men wilde eigenlijk in die eerste fase hier helemaal niets over horen. Niet meer omkijken. Nee, en pas in de 60er jaren, onder andere ook door de studenten die zich de vraag begonnen te stellen van ja, wat hebben onze vaders eigenlijk gedaan? Ja, is dat langzamerhand, is dat gaan broeien en is er veel meer informatie gekomen? En ik moet zeggen, nu is daar heel veel openheid over in Duitsland. Zijn er prachtige, tussen aanhalingstekens, monumenten en is er heel veel aandacht voor. En heeft men die fase van de eerste negatieve fase na de oorlog heeft men wel achter zich gelaten. En ja, misschien ook interessant om te vermelden dat hier vlak over de grens ligt Waldniel. Daar ligt een psychiatrische inrichting. Daar hebben ze ook een hele mooie gedenkplaats gemaakt. En daar zijn bijna 100 kinderen en meer dan 400 volwassenen vermoord. Dus in het kader van dit denken. Ja. Nou is het zo dat in het onderzoek heb je ook gekeken naar propaganda, beïnvloeding, politieke statements, keuzes, persoonlijke documenten, om een beeld te krijgen van hoe mensen denken en wat ze dan doen en hoe dat verandert. In onze huidige tijd zijn de rechtsextreme partijen in heel veel westerse landen in opkomst. Er wordt vaak gezegd dat er parallellen te zien zijn als het gaat om retoriek, om beeldvorming, om metaforen, om taalgebruik. Is dat volgens jou terecht? Wat herken je daarvan? Zitten daar die kiemen in van het nationaal socialisme of die nazi's of is dat te ver? Gaat het te ver? Ongetwijfeld bij sommige rechtsextremen is dat het geval, maar ik wil het breder trekken. Ik wil het niet per se naar rechtsextreem of linksextreem. Het is du moment dat wij een onderscheid gaan maken tussen ons en de ander op basis van arbitraire kenmerken, afkomst of intelligentie of de wijze waarop je je brood verdient. Op het moment dat je dus mensen gaat wegzetten als een bepaalde groep, technisch gezien heet dat otherness, het wordt iemand anders maken die niet gelijk is aan jou. Ja, dan loert het gevaar dat je daar al aan de consequenties aan gaat verbinden en dat het dan heel slecht kan aflopen met die ander. En dat gevaar zie ik nu al heel sterk optreden. Ja. Kun je daar wat voorbeelden van noemen? Het idee dus dat de vluchteling, dat is op dit moment een abstracte term geworden. Terwijl ik heb zo vaak meegemaakt, als je mensen ontmoet en hun verhaal hoort, dan merk je dat het een mens is zoals een ander ook. Dan speelt dat label niet meer. En zo hanteren we de gehandicapten. Ik heb meerdere boeken geschreven en een van de boeken gaat ook over de NIP-test, de non-invasieve prenatale test die iedere vrouw aangeboden krijgt als ze zwanger is. En ook daar zit je met de vraag van, ja maar willen we per se geen kinderen met het syndroom van Down meer hebben? Is dat een minderwaardig iemand? Ook dat soort vragen, ja, daar moeten we het met elkaar over hebben. En daar hebben we het te weinig over. Ja, want toch die nekplooimeting, dat is iets wat natuurlijk al vrij lang gebeurt. Ja. En
andere vraag misschien. Hè? In hoeverre zie je de ideeën en praktijken die er toen waren, wat zie je daarvan terug in de huidige tijd? Want die nekplooimeting, dat is eigenlijk onder de oppervlakte, is dat meer of meer geaccepteerd geraakt door heel veel mensen. Klopt. Maar je ziet ook andere beeldvorming. Ja. Hè? Dus je zou kunnen zeggen propaganda voor grote families, keuzes om heel het fysieke lichaam te stimuleren en te verheerlijken, ook via social media. Ja. Ja, en ook die dichotomie, dat er maar twee geslachten zijn, man en vrouw. Terwijl we weten dat er heel veel tussenvormen zijn, dat mensen in ieder geval zich ook anders kunnen voelen als dat hun paspoort aangeeft. Ja, en gelukkig zijn er heel veel mensen in Nederland die dat accepteren en dat ook omarmen. Maar er is een kleine groep die dat niet wil en die dus roept, ja, nou er zijn maar 2 geslachten en die anderen die moeten zich niet aanstellen en moeten maar een keuze maken. Ja, dat soort, kijk, de wereld is complex en het is niet zo simpel dat je met hele simpele oplossingen eigenlijk heel complexe zaken kunt benoemen en kunt oplossen. En dat geldt ook voor ouders die voor de zware keuze staan. Wil ik een kind met beperkingen geboren laten worden of niet? Ik respecteer iedere keuze, maar ik hoop dat die ouders wel de goede informatie krijgen op basis waarvan ze die keuze baseren. Waarop ze die keuze baseren. En dat is niet altijd het geval. Dat kan ook zijn op basis van beelden, op basis van vage verhalen. Ik heb in mijn werk heel veel ouders gesproken van kinderen met ernstige problemen. En ik kan je verzekeren dat bijna al die ouders, bijna zonder uitzondering, heel erg ook van hun kinderen houden. Ook als er een krasje op zit. En weten wij veel of er ook op latere leeftijd nog krasjes op kunnen komen. Dus ben voorzichtig met te makkelijk de ander wegzetten als een categorie die onwelgevallig is. En dat is denk ik een zware les die we hebben kunnen leren uit de activiteiten van Nazi-Duitsland, die heel ver gegaan zijn, namelijk om mensen die hun onwelgevallig waren te vermoorden. Dankjewel voor dit gesprek. Nog 1 ding voordat we het besluiten. In december is er nog een lezing in de buurt en dan kunnen mensen meer van jou horen en natuurlijk meer over het boek lezen wat natuurlijk in de winkel ligt. Ja. Wanneer is dat? Op 17 december geef ik een roggel, een tweede lezing. Ik heb er pas 1 gegeven, maar die was zo uitverkocht dus dat er nu aan een tweede komt. Ik hoop dat er weer 40 mensen komen, want zoveel gaan er in die zaal. En anders doen we nog een derde als dat is. Voor de prijs hoeven mensen het niet te laten. Het kost €6, dan krijg je consumptie voor. Maar ja, voor mij, ik vind het belangrijk om het verhaal te vertellen en ook de discussie met mensen aan te gaan over dit onderwerp. Als mensen er interesse in hebben, kunnen ze bij Clio Travel, Clio Travel, CLIO Travel, volgens mij .nl, kunnen ze zich aanmelden. Oké, ontzettend bedankt voor dit gesprek. Oké, dankjewel. Dit was Midden-Limburg op zondag. We hopen dat u genoten heeft en dank voor het kijken. We doen alvast naar volgende week uitkijken, want ook dan hebben we weer mooie gasten. Maar heb jij nou een mooi verhaal te vertellen of ken je iemand die iets wil vertellen? Laat het ons weten en wellicht is hij de volgende keer bij ons te gast. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.